De poppen en Hinke. Het is een twee-eenheid. Maar na 54 jaar komt er een einde aan de bakercarrière van Hinke. Ze had heel wat poppen verzwarig in haar prille lippen. 1500 Baby's. poppen. Ja. Ja. In 54 jaar. Ja. Weet je wat? In 54 jaar is er heel wat verloren. Hinke had het alle jaar meemaken. Dat vinden we ook niet leuk, hè? Ja. Oeh, even heel voorzichtig. Ik vind de grote verorings, nou ja, dat we een wasmachine hebben, dat we een droger hebben. We hadden in Sint-Burg alles ter uw beschikking. Dat hadden we vroeger ook niet, moesten we met de hand wasken. Oh. Nee, je vinden we niks zo, hè? En dat vind ik dus echt dat de vrouwen volmondiger binnen. Als vroeger. Wij moesten ze vroeger van alles vertellen. En Sint-Wurk werden ze een hele protte. Terug internet en terug de verloskundigen, daar werden ze natuurlijk ook heel goed terug begeleid eerst. Is het makkelijker worden of juist moeilijker dat toch? Soms wel wat moeilijker. Dan mag je soms praten. Ja. Hinke is 72. Ze wil graag nog even terug wilt, maar de zoen zit het net daar. Valt net mij, hè? Nee. Maar het is ook al heel bijzonder dat je zo lang... Het wordt die, ja. Dat is... Ja. Ja, dan ben ik gewoon een beetje emotioneel ervan. Dat kunnen wij al even goed begrijpen, hè? Ja. Wat is het mooiste hoe in het vak van crèmeverzorgster voor je was? Nou, dat ik altijd weer in verschillende gezinnen kom. En dat wat voor de meesten bestuurder kan, dat is zo mooi. Zo, en dat mis ik nou haast net. Zie? Maar mijn vrijwilligerswerk, dan hoop ik dat omdat ik weet het wel. Ja. Eén ding is likwoos bleun. Oepsie. De leefde voor de poppen en haar ouders.